Van harte welkom bij Drimmelen Actueel, de wekelijkse nieuwsrubriek van Omroep Drimmelen. Iedere week brengen wij u korte nieuwsitems van lopende activiteiten van en voor Drimmelen en omgeving. Nog altijd vluchten er mensen vanuit het oorlogsgebied in Oekraïne naar het westen. De opvangplaatsen in Nederland lopen steeds verder vol. De gemeente Drimmelen heeft goede ervaringen opgedaan met het tijdelijk onderbrengen van Oekraïners in Hotel Het Centrum in Made. Vanaf maandag 14 oktober biedt de gemeente opnieuw onderdak aan maximaal 32 gevluchte mensen uit Oekraïne. Een extra service is de 24 uurs bezetting bij de receptie gedurende de eerste weken. Daarmee is ieder moment van de dag een aanspreekpunt aanwezig. Deze tijdelijke opvang duurt vooralsnog voor een periode van 6 maanden. Al op redelijk korte termijn begint de bouw van 43 seniorenappartementen aan de Zuideindse straat in Made. Een oude en behoorlijk vervallen boerderij moest hiervoor plaatsmaken. Het nieuwe bestemmingsplan biedt hier alle ruimte voor. Na toestemming van de gemeenteraad van onze gemeente Drimmelen maakte een aantal bezorgde inwoners bezwaar tegen al die plannen. De Raad van State wees het merendeel van hun bezwaren eerder dit jaar al af. Er lag nog wel een bezwaar vanwege geluidsoverlast. Toch kon de bouw na een wijziging van het bestemmingsplan alsnog de goedkeuring van de Raad van State krijgen. Een geluidswal bleek een afdoende oplossing. Dit jaar wordt er voor de 4e keer de Nationale Klimaatweek georganiseerd. De voorbereidingen van deze Nationale Klimaatweek zijn al in volle gang. De organisatie van deze week wordt altijd gedaan door klimaatburgemeesters. Dat is iemand die veel tijd en energie wil besteden aan het verbeteren van bijvoorbeeld het klimaat. Of iemand die acties opzet die bijdragen aan een bewuster bestaan. Iemand die meewerkt aan vergroening van de straten, pleinen of parken. Er zijn ook klimaatburgemeesters die andere bedrijven adviseren over duurzame mobiliteit. De gemeente Drimmelen heeft nog niet zo'n groene enthousiasteling. En de vraag is nu, ben jij die nieuwe klimaatburgemeester? Kijk voor de spelregels en hoe je je kunt aanmelden op de website die hier in beeld wordt gebracht. Iedereen actief mee laten doen in onze samenleving? Bij SWO is dat een hot item. Veel mensen vinden dat niet meer dan normaal. Voor veel anderen is het toch echt iedere dag weer een uitdaging. SWO zet zich al jaren in voor het welzijn van alle inwoners van de gemeente Drimmelen. Er is in de samenleving een enorme behoefte aan ondersteuning, ontmoeting, informatie en advies. Of je nu oud of jong bent, wat je achtergrond of situatie ook is, SWO staat altijd klaar voor mantelzorgers en vrijwilligers die hun onmisbare bijdrage willen leveren aan de gemeenschap. Ontdek nu wat ze ook voor jou kunnen betekenen. Je vindt ze op het 4-6 in Made. Halen en brengen. Uitwisselen en samenwerken. Dynamisch en vernieuwend. Ik ben erbij. Nieuwe ideeën. Ik. Jij. Wij. Ik ben erbij. Inspireren en ontmoeten. Nieuwsgierig. Ik ben erbij. Nieuwe mensen. Van, voor en met elkaar. Omdat we elkaar nodig hebben. Ik ben erbij. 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 Jij toch zeker ook? Samen met de toekomstige bewoners gaf wethouder Tim Simons het startsein voor de bouw van 12 nieuwe woningen in het bestemmingsplan Made Oost.
De belangstelling voor dit project was bijzonder groot. Het plan bestaat uit de nieuw te bouwen 2-onder-1 kapwoningen. In no time waren de meeste woningen, zij het onder voorbehoud, voor de bouw al verkocht. Het nieuw te bouwen terrein Maarden-Oost is uniek, met prachtig ruime straten en niet te ver van het centrum van Maarden. De echte bouw start in de herfst van 2024 en alle huizen zullen worden gebouwd in de zogenaamde jaren 30 stijl. Dat wil zeggen met een duidelijk nostalgisch karakter. Op het dorpsplein in Terheide en bij de Nieuwstraat in Lage Zwaluwe zijn onlangs fonteinen aangelegd. Deze fonteinen zijn beide uniek en speciaal voor het betreffende dorp ontworpen om de twee gebieden meer uitstraling te geven. En, om zeker niet te vergeten, verkoeling te bieden vanuit klimaatdoelstellingen. Helaas doen de fonteinen het momenteel nog niet. Ze zijn qua aanleg klaar, maar we moeten wachten op de aansluiting van elektriciteit en water. En dat duurt jammer genoeg langer dan verwacht. De netbeheerder, Enexis en Brabant Water, kunnen ons op dit moment nog geen duidelijkheid geven over de planning. Zodra de aansluitingen gerealiseerd zijn, worden de fonteinen zo snel mogelijk ingesteld, zodat men ze aan kan zetten. Op het weiland van de Menmoerhoeve in Etten-Leur komt eindelijk de droom van Pierre van Damme uit. Met behulp van duizenden zonnebloemen ontstond er werelds grootste bloeiende levensgrote schilderij van Vincent van Gogh. Met de onmisbare hulp van heel veel vrijwilligers groeide dit schilderij langzaam maar zeker tot een ongekend kunstwerk. Het weer werkte niet altijd even goed mee, maar van opgeven is geen seconde sprake geweest. Ruim 6500 kijkers hebben al volop genoten van dit spectaculaire meesterwerk. Wilt u ook getuige zijn van dit prachtige, natuurlijke schilderij? Ga dan voor 23 oktober naar Etten-Leur en geniet er met volle teugen van. Wij danken Zuidwest FM voor het gebruiken van hun beeldmateriaal dat u hierna kunt zien. Hier moeten ook nog allemaal bloemen inkomen. Een rand met dahlia's, de bluebell, paarsblauwe bloemen, papavers. Pierre, had jij dit een paar maanden geleden ooit verwacht? Gehoopt. Bijna niet meer verwacht dat het zo mooi zou worden, dat we het zo mooi in vorm zouden kunnen houden, dat het zoveel bezoekers zou trekken, zoveel insecten aan zou trekken. Nee, dat had ik niet kunnen bedenken. Nee, wat doet het met je als je dit zo ziet? Ja, we zijn natuurlijk trots dat we volgehouden hebben. Gewoon doorgaan, blijven proberen met al die vrijwilligers. Het was een fantastisch proces. Hier hebben we allemaal goudsbloemen staan. Er zijn zo'n 80.000 zaadjes van in de grond gegaan. En die staan nu al prachtig in bloei en geweldig voor de insecten. Het trekt heel wat bezoekers inderdaad. Inmiddels ruim 6.500 vanaf 1 augustus. Dus dat is fantastisch. Mensen zijn razend enthousiast. Genieten van het uitzicht vanuit het platform op het schilderij. Wandelen door het schilderij om de zonnebloemen van dichtbij te zien. Alleen maar positieve reacties. Drie verschillende soorten zonnebloemen. De lichte gele, de donkergele en daar dus de rood-oranje. Nu komt het eigenlijk op de details aan. We zijn de puntjes op de i aan het zetten. Dat betekent onder andere van willen we de zonnebloemen, de gele delen van het schilderij, goed tot z'n recht laten komen, dat we de groene bladeren weg moeten knippen. In het schilderij zitten ook heel veel bladeren en stengels. En dat betekent dat we daar juist de zonnebloemen uit moeten knippen. En om de contouren, de vormen van de zonnebloemen van het gehele schilderij goed te kunnen zien, moeten we zelfs zonnebloemen eruit trekken. Dat is een beetje wrang om dat te moeten doen, omdat we zoveel moeite gedaan hebben om ze te planten. Maar om het schilderij straks tot zijn recht te laten komen, is het wel noodzakelijk. Volledige bloei van de zonnebloemen verwachten we over ongeveer 2 weken. Er staan er nu zo'n 1000 open. Maar je moet je realiseren dat we 50.000 zonnebloemenzaden geplant hebben. Nou, als die allemaal nog openkomen, dan is het straks één gele zee. En dit was weer Drummelen Actueel voor deze week. In onze uitzending
kunt u verder onder meer kijken naar de voorbereidingen van de musical The Addams Family, die het Mini Maxi Theater in oktober op de planken brengt in cultureel centrum De Bernardus. Wilt u met ons meekijken? Blijf dan vooral ingeschakeld op ons kanaal. Kent u ook een initiatief in onze gemeente dat bijdraagt aan samenhang en betrokkenheid en wat meer aandacht verdient? Laat het ons weten via een mail aan publicatie Omroep Drimmelen. Hebt u een nieuwswaardige mededeling of nieuws zonder commercieel doel? Wilt u dat we verslag doen van een leuke activiteit in onze gemeente? Mail dat ons via het getoonde mailadres. U kunt ons ook volgen op de social media van Omroep Drimmelen. En graag zien we u volgende week weer terug bij Drimmelen Actueel. Tot dan!